een dag. Amai, interessant. 14 kilometer is wel wat ver om te voet te doen. Zeker voor een kabouter. Met de fiets dan maar. Dat moet niet gemakkelijk zijn om te animeren, zo'n fiets, denk ik. Zeker niet als dat zo wat realistischer getekend is dan anders. Met die spaken en zo. Maar goed, gelukkig moet ik zelf nooit animeren. Wanneer plots... Amai, een oldtimer. Wauw, zo gedetailleerd. Mooi perspectief in de bocht. Even later. Amai, een hond met 6 poten. Oef. Is dat niet lastig om te lopen, zo 6 poten? Papa, wel nee hoor. Ik denk dat dat vooral lastig is om te animeren eigenlijk. Dat denk ik ook. Zeg, stoor het als ik anders wat jongleer tijdens het lopen? Nee hoor, helemaal niet. Oei, ik heb mijn jongleerballen niet bij. Wat niet? Hier, gebruik mijn starttetraeders maar. Dank u. Amai, animeer dat maar eens, zeg. Ah, kijk, daar komen 6 brandweermannen op de moto. Zeg, stoort thuis wat eerst wat salto's maken? Geen cent. We zullen meedoen. En zo geschiedde. Amai, zo gemakkelijk. Einde van deze gratuite kloterij jegens de jongens die kabouter Wesley moeten animeren. Het spijt me, jongens. Hier is een bos bloemen die continu van kleur veranderen. Einde.